te Tamanrego in het district Kommerwijnen hield de politieke partij ABOP zondagmiddag haar derde massameeting van de afgelopen maanden. Na de districten Brokopondo en Para was nu Kommerwijnen aan de beurt. De partij wilde de leden en sympathisanten bedanken voor het stemgedrag bij de verkiezingen van mei 2015, waarbij weliswaar geen DNA-zetel werd binnengehaald, maar voor het eerst in de geschiedenis van de partij in het district Kommerwijnen, zowel op DR als op RR-niveau, een zetel werd bemachtigd. Maar er waren ook diverse politieke boodschappen van met name de 2 ABOP-DNA-leden uit Marowijnen, te weten Marinus B. en ABOP-voorzitter Ronnie Brunswijk. Dego korakil tak de abrali bagba, ne de luz bravo, maar no die de boy de botoboro no de one bravo, maar no bravo misrefe flow nee no a high tempo. No efi actie bravo vroko bakananga dem boy. Buntranga bravo e barno. One de boy dislagi. Futru mete gitak den boy dislagi. We karko na fesi no de. Amoro bigi leider fusranang. En uno kare ko sumar. Wop napu. Da wo waide fraga. Da wo seka presi. Mek de firi taki. Wansanen sa. Na ini Kommerwijnen. Me karko na fesi. Ronnie Brunswijk. Kare ko na fesi. Na fospresi me baron bigi odi na alden barana saf ABOP jana Kommerwijnen odi ya me hero tra e me zagi Kommerwijnen ude tanga ite no de ude tanga ite me baron odi ook toe. Na delegatie moto uit Paramaribo, we zien onder voorzitter Camille Lappe, Marinus B, Masra Belfort, Sisa di Nota, we zien Masra Sokoladia zo, na hoofdbestuurslid Noraini, helemaal uit Mungo. Maar de Benelson terug ja, alles maar de jammer van Karel maar alles maar zijn ja zo, op het baro was het odi. Met begin zo, voor die grantangi na de smaf Kommerwijnen a orga ABOP jaso di orga tide me giden grantangi fu afas fa orga a meeting disi tide u de jaso tak na structuur fu na Kommerwijnen en mi breda mi de jaso tide. Dames en heren, wil ik doorgaan om Kommerwijnen te bedanken omdat vanaf na de verkiezing ABOP no Komoro jaso na Kommerwijnen voor contacti naar een structuur. Maar het idee we teka occasie voor jaso en kon kengi praxeri naar een structuur voor Kommerwijnen. 2015 Kommerwijnen leveren een beetje bijdrage wat betreft als stem zou we gaan naar 25 mei. If you look at that station, Kommerwijnen lever, voor met ABOP schrijven geschiedenis dat je haalt bijna 28.000 sting, dat Kommerwijnen bij leven van een bijdragen. Kommerwijnen bedankt. We gaan grantaye, hoe afwas van bij Uroko. We gaan taye, omdat Kommerwijnen in feite dat er met dat ja, alles maar een stem jullie, maar abede in feite dat ABOP schrijft geschiedenis. Zo voor president ABOP winnie bepaalde partijen ja zo in Kommerwijnen. En ABOP abi one day R na one RR in Kommerwijnen. Geschiedenis dat we schrijven. 2005. We worden naar Masra Venetiaan. We draaien wat meter. Draai. Alles wat je vindt aan winkelen. Next no met hier. Alles aan de boom.
Da bijna je Fudoro veel. Kan je rijden hier afvuren voor je doro. Apa si poko te ik wou maar vezela ik wou gebroko. Usap de biolo met de jaso. Bravo tagerno president. Apa si us asfalteer koten Albina. En usor moet dat die apa si asfalteer koten Albina. No oké, na smooth we rij. Abo we de na regering. Mi wan soru dat die maar een leider naar dat krak. Maar normaal ben we een leider voor. Ja meneer. Mijn transmanning. Maar toen weet ik aan meneer Boutersen. Dat wij bravo, zo'n hardjo. Hoe heb je ook bij Alendi. Dat we vooral maar door het tak dat ja president. Ik dacht nee. We zijn gelijkwaardig ja zo, naar man to man. Taki mulukumi, raki mi vet maluki. Maar tegen dat, ja president. Nee, bravo, tem gonna en de houding. Zavasande. Dus naar man to man in politiek. Ja meneer, no demoro. Wat dan net ja meneer. Nee. Theo mij worko, dan gaan we samenwerken. Dan gelijkwaardig. If we praten was aan hem, alle district moest kiezen in deel. Dat ben je als streven voor alleen dat is het. Daarom ben ik na deze dag, wanneer gaan we bravo? Omdat, ik agressie mij nou staan in de weg, want mijn heren maar ontwikkeling. Maar nu tijd dat ze zeggen, ja maar boom. En bepaalde man, bepaalde leider, no lobbykritiek. If je tijd moet ageren, if we go links, of we go terug, dan ben je naar mij horak. En mijn man moet tijd kijken. Maar hoe nou gewoon een pistool dat die, maar ik staat hier, je moet een leider naar dat krak. Een leider die heb je moed. Een leider die eigenlijk aan mij lukken in de toekomst. Een visionair leider. Aan mij lukken dat jaren, meneer lukken 2020 gewoon. Maar mijn lukken dat 2020, 30 wel lukken door. Omdat we lukken boemzang in de kievoen. Mijn konde bakken komen wijnen. Voor in feite, we zo bestaat, hoe we door Fujang Morofara. En met begin alle komen we dus maar, Sanja zo idee, en Sanja, met de nieuwe ondersteuning door. We dan kunnen dus maar, voor we samen naar dus maar, voor 2020, voor ABOP kan boeken succes ja zo in komen wijnen. Een politieke organisatie ABOP. Nou een partij voor Ono Sanja. Nou een partij sa if een biggie in 2020 of 2025 na sawi oroko gi apartheid. No een trasman no kon do oroko gi apartheid disi. Moji wan mooi tori. Tijdens of kort of naar aanloop naar de protestactie, de allemaal actie, sa ABOP doen. Sa meneer Brunswijk doen. Heer de pers, iedereen op Facebook, sa Brunswijk doen. Ik dacht maar sa Brunswijk moest doen. Ik ga lezen naar een interview naar ABC. Ja, maar wat gaat meneer Brunswijk doen? Wat gaat de ABOP doen? Ik dacht, sa do moro VAP. Sa do moro NPS. Dus, de ma wan giu wa image. Tak yere yum feti a feti. Maar accident schrijft madisi. Gaat u wel voor de ABOP stemmen? Dat je jere antwoord. Want de man sa schrijft op Facebook. Sa e verwacht dat Brunswijk naar een ABOP moest go feta feti. Dat dezelfde man dat hij tegen op de page den dat je van de kost ABOP. Dus ze gunnen ons niet voor jaar akondre, maar de verwacht wel voor nu voor pur akondre in probleem. Wel make me tegen you dat Sranan Kiski NDP nanga Bouterse. Ons zou we moest doen na furokotak u partij Komoro bigi. Na de manteng, na de maidu de sani, te uten doro, usa du auroko sa dugi afvallen. We waka overal,
we go, winst nou een groep voor 10, winst nou een groep voor 100, 200, we beginnen chara boskopu. En ik geef u instructie. Mi abribi tak, if eenheid de, if lobby de, if saamhorigheid de, if broederliefde de, if u kan kraka usrevi, worden amoro bigi partij in Srana. Omdat in 2005 die uteka eerste zetel, u gro 2010 u kon 3 zetel en 2015 u stop naar 5 zetel. Meneer Masribi, bijna me want door 2020 zo snel, maar non go snel toen ze want dat euro. Dus if we want door 2020 toen ze snel daar, we morgen grijs snel. Apartheid is we leveren een bijdrage in een nationale assemblee. En no begrotingsbehandelende en dat je ziet dat u focust naar een sociale paragraaf. Broeder en zusters, minosap of je ziet in je omgeving, maar je kan tegen dat armoede de. Extreme vorm van armoede. Armoede sang unobe shimoro een bepaalde ding. U alamala bekanyang. Je kan de in staat ook toe ondersteunen. Want massa abem chimoro moeilijk. Maar nou u alamala moet zorgen dat u overleeft. Dus het wordt steeds moeilijker voor lange anugi wan trasma. Maar dan nog roep ik jullie allemaal op. Als waarachtige ABOP'ers, blijf elkaar ondersteunen. Want we hebben elkaar nodig. Dat na cultuur voor een politieke organisatie ABOP. Unoma doet om si furu morolek fossi. Maar we blijven ondersteunen. Want discussie sami bij de bezig en voor naar een regering. Jammer dat de nog die ruimte dat u discussieert als een boem uit naar een pakketbeleid. Ik vind dat pakket nature ontwikkeling. Ik heb voor ze uitgerekend dat je begroting voor sociale zaken, je brengt voor sociale ondersteuning 144 zoveel miljoen SRD. Als we 10.000 sociale gezinnen hebben in Suriname, kunnen we uitgerekend per maand voor een jaar tussen de 800 en 1250 SRD sociaal zwakkeren ondersteunen. Zou dat niet beter zijn? Maar ja, die markt, die transporteur moest veel money ook doen. Ga ik vanuit dat de maar ik go door naar de pakket. Maar zolang feitaki, het volk heeft daarvoor gekozen. Dus nu na een taak nou voor zorgen dat desma hij kon oppo en 2020 de mekwan nieuw keus. De nom wera pat Alexamiere tide, sa den bedenkt dat na origineel, maar patak mopo na Guangdong. Heel mooi verpakt. Dus die de weer en den sitak en in ego 3 stap je begiere hij mek ja. Dus in oman gooi in smanange. Laten we door blijven werken. Laten we elkaar ondersteunen. We gaan moeilijke tijden tegemoet. We hebben 3 jaar eten. Maar believe me, if we ondersteunen ons revi, if we kraken ons revi, we door een moment per weekend laf naar ons revi. U bent aanbopper, u moet standvastig blijven, want u bent abtensa, u bent mek prisiri, want chimbita tenkong, mek u knokken, mek u rokodoro, en mi kan tegen dat apartheid voor nu ook groot.